professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat vindt er nou weer uit? Daar rent professor Snoort. Hij went op een bisteboot. Hij is de knapste knien van heel Friesland. Hij kan van alles uitvinden. Een fiets met 3 wielen, een bakfiets die het vleenen kan. Alles vindt die professor uit. Maar het gaat ook wel eens mis. Dan ploft de hele boel met een knal uit. De orenbisten van de bisteboord binnen de net zo wies maar. Als de professor on het uitvinden is, nou is ze gauw uit. Maar nou is de professor net on het uitvinden. Hij smiet een viskangel uit in het water. De professor wil hele grauwe visken vangen. Maar de visken laat je hem lekker uit. Het walnet, toch visjes, visjes. Hé, bied nou eens een stukje ballen. Is lekker, overheerlijk. Ja, ik heb bied. De dobber zit onder water. Oh, dat moet een grauwe snoek wezen. De professor loekt en loekt. Hij krijgt er een rede knieënhollen van. Nog 1 keer loekt er zijn hut als er kind. En dan 1, 2, 3 squatter de snoek op een kant. Maar wat is dat nou? Het is hier toch geen visk. Het liekt het er net op. Het is een... Vieze, stikkende vies. Bah! Waar had die in het water smieten? Ik ga mijn nog van visje. De professor gaat weerom naar de bisteboord. Hij hoort de oude fiets en de angel op een reg. Een roze barg, met een grote zinnenhoed op, stapt krek naar boeten. Het is Vetje Fieter. Ze wennen het ook op een bisteboord. Vetje had een winkeltje, maar alle lapjes, kraaltjes en klingen. Ze zucht naar de professor en naar de vieze fiets. Had je een nieuwe fiets gekocht, professor? Oh nee, ik zag het al. Je had een grauwe vis gevangen. Een fietsvisk. Lijkt je net zo dom, Vetje. Als de kinderen bisteboord en niet meer varen, zo'n rotserluiter in de veert. Het is gewoon schandalig. Ja, jo had gelijk, professor. Wacht je. Ik zou jou wat vertellen. Wat wie dat ik alweer? Oh ja, ik weet het al. Morgen is het feest in het dorp, professor. Dat had de slachter mij verteld. Dorpsfeest. Overal hang je vlagjes en bloemen. En, oh ja, er is echt een optocht. Mijn muziek is zo. Oh, een optocht. Hoe betekent het? Ik weet niet eens wat zo'n optochtdinges is. Een optocht is een optocht is... Nou ja, een optocht is gewoon een optocht. Oh, zo. Mijn muziek voorop en alle versierde wijnen en verklaaide meesken. Waar de mooiste wijn had, krijgt een prijs. Dat zei de slachter. Zullen wij meedwaan, professor? Ja. De professor denkt na. Hij wil hier graag een prijs winnen. Ja. Maar hij had geen optochtwijn. Ja, ja. En ik geen verklaringskleren. Nee. Hoe komt er dan nog zo gauw aan? Moet even denken. Hè? Wacht je eens even. Hij is om zijn uitvinden. De knapste van heel Friesland. Wat soort? Zo'n optochtwijn had er samen kleer. En Vetje in de kleer van maatje. On het werk, Vetje. Stroep de mouwen maar omheen. Wij toch een mooie optocht. Ik maak je de mooiste wijn van het hele dorp. Die prijs is van mij. En van mij zelfs. Ja. De professor neemt de oude de fiets mee naar zijn kamerke. Die kennen mooi broeken. Hij werkt de hele nacht terug. Vetje gaat ook net op bed. Ze zetten de naaimachine op tafel en naait en naait. Ze maken 2 rutsjejasjes en 2 zwarte broeken en 2 rode nozen en 2 strikken en 2 paar hele
hele grote schoen en 2 oranje pruiken. Als ze klaar is, valt ze maar de bargesnuit op tafel in de sliep. Fetje, wekker worden. Wij moeten dus verklaaien. De optocht begint zo. Even hier, Fetje. Oh, ja, kalm aan. Oh, raas net zo, professor. Is de wijn klaar? Heel nou, een pronkje, als zit ik het zelfs. Zeg ik me maar even in mijn eigen kamer verklaaien. De professor loekt de kleren aan. De ruitsjesjas. Hij pient de grutte strik vol. Oh, netjes. Hij docht de hele grutte flapschoen aan. En dan verwet er de snuit en zet de oranje pruik op. Op een oors plakt er het rode baltje. Oh, ja. Dan docht er een stap. Nou. Een flapstap. Ho. Wat sjocht het eruit net, die professor. Maar als ze daar een prijs mee winnen, hoor maar wesje.